Mensen op deze afdeling lezen vaak aan de beademing en die moet soms geholpen worden met uitzoeken of hoestmachines. We zijn hier in een woonvorm van mensen met niet aangeboren hersenletsel. Er zijn wat bewoners die een spierziekte hebben, terug wat ze hersenletsel hebben. Mensen met epilepsie, hersentumoren, hersenbloedingen, terug een ongeluk. Goeie Joen. Hoe vies het als Sylvia bij die komt? Ja, mooi. Gezellig. Binnen alle nachtzusters wel gezellig? Ja, maar ja. Ja, maar ja. Iedereen is soms wel wat gezelliger dan de andere, maar dat was toch altijd. Hoe is het voor jou om nachts te werken? Ja, prima. Ik ken dat prima. Ja, ik sliep heel goed door die. Ik heb mijn been groot, dus die houden rekening met mijn ritme, zeg maar. Ja, het gaat helemaal goed. Want het ritme is Ja. inderdaad helemaal Ja, helemaal omdraaid. Ja. hoe de kop. Ja. Nee, maar ik draai daar prima op.